Trainer Marco van Basten, de wedstrijd tegen Zwolle. Er komen er 3 wedstrijden uit. Terwijl het resultaat in de uitwedstrijden dit seizoen nog niet zo geweldig is. 1 keer gewonnen. Hoe kijkt u daar nu tegenaan dan? Nou, elke keer ligt er natuurlijk weer een nieuwe uitdaging. Zwolle is ook weer een interessante ploeg. Speelt thuis goed voetbal. Speelt op de aanval en wil domineren. Nou, kijken of dat ons morgen lukt om dat te ontregelen. En uiteraard om zelf ook aanvallend wat gevaarlijk te zijn. Ja, hoe kan het toch dat die uitwedstrijden zoveel minder lopen dan thuis? Nou, dat heeft ook te maken met het feit dat je door de bank genomen uit minder resultaten haalt dan thuis. Dat geldt eigenlijk wel voor veel clubs. Je speelt thuis, dat ben je gewend. Er komt toch iets meer kijken voor je thuispubliek dan als je in uitwedstrijd speelt. Het heeft ook te maken met het feit dat als jij gewoon altijd van jezelf uitgaat, altijd je eigen spel speelt, dan ben je misschien ook wat constanter. Nou, we zijn duidelijk een ploeg die ook moeite heeft om het spel te maken. Dus we reageren ook een beetje wat meer. Dus ja, dat is misschien een reden waarom we wat minder presteren in uitwedstrijden. Ja, je zou zeggen, op het spel laten maken voor de andere ploeg, dan kun je in de uitwedstrijden juist wat beter presteren. Ja, oké, maar het geldt natuurlijk ook dat de uitpartij, in dat geval de thuisspelende ploeg, die hebben natuurlijk ook vaak toch ook de plicht eigenlijk om thuis te winnen. Dus ja, dat is een beetje hoe leg je het uit? Ja, ik ben het verhaal. Ja, daarom. Ja. Hoe goed is Zwolle? Zwolle is een goede ploeg, vind ik. Het goede ervan is dat ze een eigen speelstijl hebben en daar blijven ze aan vasthouden. En daar hebben ze in het begin veel punten mee gepakt, de laatste tijd wat minder. En ik denk dat ze er alles aan zullen doen om het morgen tegen ons, om de boel weer winnen te krijgen. Dus daar ligt wel een gevaar voor ons. Zitten er een paar spelers bij waarvan u zegt, nou, die zou ik hier ook wel kunnen gebruiken? Asiente bijvoorbeeld, wordt genoemd. Ja, nou, er wordt wel veel genoemd, maar ik bedoel, ik denk niet dat het zinvol is om overname te beginnen. En ten tweede ben ik tevreden met wat wij nu in de selectie hebben. En dat moet goed genoeg zijn om morgen in ieder geval daar ook minimaal een punt te halen en hopelijk winnen. Ja. Kijkt u ook op tegen die 3 uitwedstrijden? Of heeft u er alleen maar zin in? Nou ja, kijk, je speelt 3 keer uit, maar 1 keer is een bekerduel, dus dat is een wedstrijd op zich. En voor de rest, ja, je speelt AZ uit en je speelt Zwolle uit. Ja, dat hoort ook bij de competitie, dus ja, daar kan je tegenop kijken. Ik kijk er niet tegenop. Ik bedoel, dat is gewoon de opdracht is. En dan komt Zwolle en AZ op papier staan. Pelle van Aanholt is geschorst. Hoe gaat u dat oplossen? Nou, we hebben wat mogelijkheden met Chris Koel, met Stefano Marzo, met Djoeger Aytola. Dus dat zijn de mogelijkheden. Ja. Hakim Ziyech was de vorige keer er niet bij. Hoe groot is de kans dat hij weer gaat spelen? Die kans is vrij groot. Vorige keer heb ik hem proberen te ontlasten, omdat we veel wedstrijden in een korte periode zouden spelen. Dus de kans is groot dat hij morgen speelt. Ja. Hoe gaat hij dat verder oplossen op het middenveld? Want eigenlijk kun je zeggen 4, misschien wel 5 met Jurie de Kamps erbij. Ja. Goede middenvelders voor 3 posities. Ja, nou ja, daarom, ik heb nu de luxe keuze dat ik kan kiezen hoe ik het wil hebben. En dat is alleen maar positief. De concurrentie is alleen maar goed voor de jongens. Dus zullen ze beter en goed moeten presteren om het af te dwingen om te spelen. Ja. Wordt het ook misschien tijd om daar wat meer continuïteit in te brengen in die 3 middenvelders? Dat weer vastigheden komt. Ja, dat is wel het streven, ja. Maar ik denk dat we dit seizoen daar redelijk met een vast team hebben gespeeld. Hier en daar heb je dan wel wat wissels gehad hoor. Maar ik denk dat toch, als je die 4 kijkt, dan hebben ze vrij veel speelminuten met z'n allen gehad. Dus Ziyech, De Roon, Eikrem? Nou, wat ik al zei, die 4 hebben veel gespeeld. Dus Maarten met Magnus, met Hakim en Joey. En er zal er morgen ook eentje op de bank moeten. Ja, ik denk ik ga het gewoon proberen, maar ik ga het niet zeggen. Hè? Nee, ik ga het niet zeggen. Nee. Dankjewel. Okay. Tot zo. Ja.